Sinterklaas is jarig, ik zet mijn schoentje klaar. Licht dat hij het vol doet, met ja wist ik het maar. Ook leg ik wat haver en wat hooi voor het paard. Want dat trouwe beestje is dat heus wel waard. Zeg, weten jullie dat Sinterklaas en Zwarte Piet het heel erg druk hebben in deze tijd? Er zijn zoveel huizen en schoorstenen. En als ze door zo'n schoorsteen naar beneden kijken, wat zien ze dan meestal? Daar staat bij de kachel een schoentje, daar klinkt door de schoorsteen een lied. Het wordt zachtjes, heel zachtjes gezongen, de kindertjes durven haast niet. Sint-Nicolaas luistert daar boven op dak, hij hoort ze wat vragen en grijpt in de zak. Sinterklaas en Piet doen natuurlijk zo stil mogelijk op het dak. Maar ja, het paard van Sinterklaas maakt nog wel eens leven. Hoor je wel? En Marietje, die beneden in de kamer zit, heeft het natuurlijk gehoord. En zegt... Oh, hoor ik daar geen paardenvoetjes, trippeltrappen, oh zo zoetjes. Hoor ik daar niet trippeltrap, paardenvoetjes op het dak. Dat zal Sinterklaas wel wezen, die nu rijdt door heel de stad. Wees voorzichtig, lieve schimmel, die staat zo'n gevaarlijk pad. Nou, dat had Marietje goed gehoord, hè? Ach, dat paardje is vast en zeker moe. Die verlangt naar zijn warme stal. Er is geloof ik nog één schoorsteen waar Piet nog even moet kijken. Hoor, Piet roept wat in de schoorsteen, naar beneden, naar de kindertjes. Wanneer is Sinterklaas jarig? Nou, maar Piet, dat weet toch iedereen? 5 december, ha, dat is de blijde dag. Dat arm en rijk en oud en jong weer vrolijk wezen mag. 5 december is een dag die vier je levenslang nog mee. Want Sint-Niklaas is jarig en die roept niet luid hoezee. Sint-Niklaas, Sint-Niklaas, als je komt in de stad, denk aan mijn adres toe en stuur me wat. Sint-Niklaas, Sint-Niklaas, als je komt in de stad, denk aan mijn adres toe en stuur me wat. Maar als Sinterklaas jarig is geweest, dan gaat hij natuurlijk weer terug naar Spanje. En aan de kade waar de boot ligt, juichen we de Sint allemaal hartelijk toe. Zeg, hoor, daar klinkt de stoomfluit al. Maar wat gebeurt daar? Wat gebeurt daar nou? Hé. Jongens en meisjes, Zwarte Piet loopt weer terug. De loopplank af. Wat is dat, Piet? Ik vergeten heb te strooien. Oh, maar doe dat dan maar even. En dan zingen wij in die tussentijd een liedje. Sinterklaasje, bonne, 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 gooi wat in mijn lege tonnen. Gooi wat in de huizen, we zullen grabbelen als muizen. Sinterklaasje, bonne, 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 gooi wat in mijn lege tonnen. Gooi wat in de huizen, we zullen grabbelen als muizen.